Boerenleven in Kasterij. Voor het eerst stille races op circuit. Het is vandaag 30 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. De musicalafdeling van Kunstencentrum Jeruzalem in Venray presenteerde zaterdag 2 keer de musical Who Am I? De voorstelling werd gespeeld door ruim 60 cursisten in de leeftijd van 8 tot en met 18 jaar. In Who Am I ging de musicalklas op zoek naar identiteit. Aan de hand van liedjes, dansen en scènes stelden ze deze vraag en soms met verrassende resultaten. Na de pauze was het de beurt aan de productiegroep van het Kunstencentrum. De cursisten speelden het verhaal van een jonge man die zich alleen voelt. Hij had het gevoel nooit aansluiting te krijgen en op een dag besloot hij zijn leven anders aan te pakken. Hij mat zichzelf een ruig imago aan en ging zo op zoek naar een leuke vriendin. Of dat nou zo'n goed idee was, was maar zeer de vraag. Who Am I was een bonte zoektocht. Tegenwoordig kunnen de agrariërs gebruik maken van de modernste apparatuur. Dit was in vroegere tijd heel anders. In Kasterij keken ze afgelopen zaterdag en zondag terug op deze tijd. Afgelopen weekend stond het vroegere boerenleven in Kastenraai centraal. Stichting Heemkundig Genootschap Kasterraai onthulde op zaterdag een monument dat symbool staat voor alle noeste arbeid die de boeren vroeger op hun boerderijen en landerijen verrichtten. Het betreft een manshoog metalen beeld van een maaier met zicht en pik. Beeldend kunstenaar Twan van Rens brengt hiermee het boerenleven van voor de tijd van de mechanisatie goed tot uiting. Het vroegere boerenleven, dat ken ik uit mijn jeugd eigenlijk ook nog voor een deel. De mensen moesten heel hard werken op de boerderijen. En eigenlijk als een beetje eerbetoon aan die vroegere noeste boerenarbeid hebben wij gemeend een monument te moeten plaatsen wat dat een klein beetje symboliseert. En dat is dan geworden een maaier met een zicht en pik. Een zicht, dat is een kleine handzeis, waar vroeger dus het koren mee gemaaid werd. En de pik, dat was een houten steel, zeg maar, met een metalen punt eraan, metalen haak eraan. En daar werd dan dat koren mee in bussels gelegd. Dus dat werd nagetrokken met die pik. En dan kwamen die bussels op het veld. Dan kwamen de vrouwen en die pakten dan een klein busseltje van dat stro en die bonden dat om die bussel heen. Dan had je een korenschoof. En die korenschoven die werden dan rechtop, met 10, 12, werden die rechtop tegen elkaar gezet. En dat noemden we in dialect, was dat een gast. Het meervoud geest. En die stonden dan op die graanvelden. En uiteindelijk kwam de boer dan met zijn paard en wagen. Als die goed gedroogd waren, dan werd die opgeladen. En dan werden daar de stroommijten van gemaakt. En nou staan er in Kasterraai aardig wat kunstwerken. Komt deze er nog wel bij? Ja, Kasterraai is toch wel wat groter dan veel mensen denken. In ieder geval qua oppervlakte. Qua inwoners erg klein, 780 inwoners ongeveer. Zijn dus niet zoveel. Maar we hebben flink wat oppervlakte, dus er is altijd nog ruimte om een monument in de publieke ruimte te plaatsen. En ja, wij vinden dat zelf als heemkunde vinden we dat mooi, omdat we op die manier de geschiedenis van het dorp uitdragen. Elk monument dat vertelt eigenlijk een stukje historie. Bij heel veel van die monumenten hebben we ook een infobord staan. Dus wanneer er toeristen komen, en die hebben we hier nogal wat in verband ook met de Nico van Melo fietsroute die hier loopt. En wanneer die mensen komen, ze lezen de informatie op dat bord en ze zien het monument, dan dragen we op die manier een stuk historie uit van het dorp. En ja, dat is een van onze doelstellingen natuurlijk. Verder werd er een boek gepresenteerd en is er een grote expositie in gemeenschapshuis De Wis. Het betreft de presentatie van Boeren op de Kastenraaise zandgrond. Het vroegere boerenleven is nauwelijks meer te vergelijken met het boerenleven van nu. Moest vroeger bijna alles met de hand gebeuren,
Tegenwoordig gaat vrijwel alles machinaal en wordt veel door computers gestuurd. We hebben al meerdere boeken uitgegeven, maar met dit boek hadden we eigenlijk moeten beginnen. Want we stammen oorspronkelijk allemaal af van de boerensector, zeg maar. Oorspronkelijk waren het allemaal boerenmensen. Ze moesten hun eigen voorzien in hun eigen voedingsmiddelen. Nou, en omdat dus hier ook Kasterij van oorsprong zeg maar een puur agrarisch dorp is, hebben wij gemeend van ja, daar moeten we in ieder geval ook een boek van schrijven. Van die sfeer een beetje naar buiten brengen, die sfeer van dat vroegere boerenleven. En niet alleen dus het boerenleven, maar ook met alle gebruiken en gewoontes daarbij. De infrastructuur, nou ja, staat van alles in. Over vroeger zeg maar, periode van ja, vanaf 1900 zeg maar tot net na de Tweede Wereldoorlog. Het boek kost €35 en daar dekken we de kostprijs niet mee. Want het totaal dat overschrijdt de €10.000. Nou ja, wanneer we 250 boeken aan €35 verkopen, zijn we er nog niet. Had dus eigenlijk €40 moeten kosten. Maar ja, we wilden toch dat het toegankelijk werd voor de mensen. Niet te duur maken, zodat eigenlijk iedereen ook het boek zou kunnen kopen. Het heemkundeproject is een onderdeel van de leefbaarheidswedstrijd Kern met Pit. Voor auteur Jan Strijbos zal dit zeker niet het laatste boek zijn. Het is zeker niet het laatste boek, want we hebben de gewoonte bij onze Heemkundestichting om allerlei aspecten van dat dorpsleven, om dat te beschrijven. En je kunt natuurlijk 1 boek uitgeven waarin je beknopt het onderwijs, de kerk, de middenstand, noem maar op. Heel beknopt overal een stukje van schrijft. Maar wij kiezen voor een bepaald onderwerp en dat heel uitgebreid beschrijven. En dan kun je ook al die vele foto's die we van dat onderwerp hebben, kunnen we dan in zo'n boek stoppen. Nou, wij zijn als Heemkundestichting zijn we bijzonder blij dat we op deze manier onze historie kunnen uitdragen. Op dit moment bestaan we 13 jaar en we hopen ook de komende jaren nog heel goed werk voor het dorp te kunnen doen. Freek van den Brand en Ilse van As zijn de nieuwe clubkampioenen van gymnastiekvereniging Sint-Christoffel. In Sporthal de Wetteling streden zondag tijdens de clubkampioenschappen 225 jongens en meisjes om de turnmedailles. Na de jongere categorieën waren aan het eind van de middag de wedstrijdgroepen dames en heren aan de beurt, met Freek en Ilse als winnaars. Bij de dames werd Bette Hebbe tweede en Fleur Kares derde. Bij de heren waren de plaats 2 en 3 voor respectievelijk Teun Ponnier en Guus Hebbe. In totaal werden er meer dan 100 medailles uitgereikt. Afgelopen weekend was het opvallend stil op en rondom Raceway Venray. En niet omdat er geen evenement plaatsvond, maar omdat er voor het eerst lichtfietsen over het circuit reden. Het is het uitje voor lichtfietsers, het jaarlijkse Cycle Vision. Er komen mensen uit heel Europa op af en soms zelfs nog van daarbuiten. Het evenement wordt al een aantal jaren georganiseerd, maar dit jaar voor het eerst in Venray. En niet alleen een primeur voor het evenement zelf, maar ook voor het circuit van Raceway Venray. Dit is eigenlijk het eerste evenement waarbij er geen geluid is. Dus je hoort ze wel voorbij zoeven, maar een evenement op een fiets. Tijdens Cycle Vision was er genoeg te doen. Er waren 2 dagen lang lichtfietswedstrijden. Bezoekers konden een toertocht door Venray maken. Er werden lezingen gegeven en er was een probeercircuit waar verschillende lichtfietsen uitgeprobeerd konden worden. Die onder te verdelen zijn in 2 fietsen. Velomobiele en de klassieke lichtfietsen. Dat zijn de open lichtfietsen. Daar kun je gewoon ook in het verkeer, je woon-werkverkeer, je boodschappen mee doen. En je ziet de dichte fietsen en de meeste daarvan zie je met 3 wielen. Die zijn helemaal gestroomlijnd, dat noemen we velomobielen. Je zit er beschut in, je hebt veel minder last van de wind. Een perfecte machine als je op eigen kracht toch iets verder wil komen. Het evenement is voornamelijk een samenkomen van veel lichtfietsers uit Nederland. Maar Cycle Vision heeft nog een ander doel. We willen mensen vooral laten kennismaken met wat er allemaal mogelijk is met je eigen lichaam. Op eigen menskracht kun je vaak veel meer dan dat je gelooft of denkt dat je kunt. En daarom hebben we hier ook een uitgebreid probeerparcours waar mensen zelf eens kunnen ervaren hoe dat nou rijdt op zo'n lichtfiets. Voor veel mensen een onbekend iets. Beetje eng om te proberen en hier mag het. Zondagochtend stond het circuit in het teken van een 3 uur durende lichtfietsrace waar open lichtfietsen en velomobielen aan mee konden doen. Een van de lichtfietsers die eraan meedeed was Jos Hendricks. Hij had het tijdens de race behoorlijk moeilijk.
Erg zwaar. Ik ging iets te hard weg. Dus het einde was erg zwaar. En na een uur dacht ik van stopt het al? Maar dan duurt het nog 2 uur. Dat is heel erg zwaar. En dan zijn er mensen die ongeveer even hard rijden als jij. Maar die rijden precies aan de andere kant van de baan. Dus daar kun je niet mee samen fietsen. Dus dan moet je kijken, ga ik nou harder om ergens bij aan te sluiten? Of ga ik even wat zachter? Maar het maakt niet meer uit, het doet allemaal pijn. Lichtfietsen kunnen een veel hogere snelheid dan normale fietsen halen door de aerodynamica. Het wereldrecord is in handen van een Nederlander en ligt op zo'n 134 km per uur. Dat is veel harder dan de lichtfietsers op het circuit. Maar ook zij behalen hoge snelheden. Tijdens de 3-uursrace zal ik gemiddeld ongeveer 40 rijden. Als je een klein startpuntje hebt, ga je 45 en de complete stroomlijnen die zullen wel tegen de 50 rijden. Dus in de 3-uursrace leggen zij 150 kilometer af ongeveer. De organisatie van Cycle Vision was zeer te spreken over de baan en de omgeving van het circuit. Zij overwegen dan ook om het evenement de volgende keer wederom op Raceway Venray te laten plaatsvinden. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Morgen overdag is er een mix van opklaringen en stapelwolken. De wind is matig. Het wordt 's middags tijdens zonnige periode zo'n 23 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.